Hubertusmis in Dokkum, die het takom weekend weer vierd wordt. Kun je eerst kort schetsen wat jou daar als voorzitter van PVDD Friesland biedt in de boas staat? Ja, we zijn in principe natuurlijk zien alle dierenleed. En dan wordt het ook nog een keer verheerlijken in een kerker. Dat gebeurt elk jaar. De jagers weer zegenen, de jacht wordt zegenen, de jachthoen worden zegenen. En het is alleen maar ellende wat de beestjes al je roer komt. Nou hebben we hem als Partij van de Dieren in gearworking met Animal Rights een stille tocht terug Dokkum opzet, takom snijden. Allereerst is, waarom denk je dat de manier is om daar nou iets in te doen? Ja, mensen die weten net wat er speelt. Ik maar de jacht net, het wordt gebracht als is het beheer en het wordt positief gebracht, maar het is heel negatief. Er wordt een boel bloed te vergeten. En de mensen moeten daar wel bewuster van worden.